Wie lange dauert ihr hier wohnen in Alta Floresta? 88, ne? 88 Jahre? 88, ja. Ja, sind halt 28 Jahre. 28, Ja, 28 28 Jahre. Jahre. Und da ich habe ich immer mit Fisch arbeitet so. Nou, met vis al weer. Ik maak voor 2008. Ne? Ah, ist das nicht einfach Voor ijs hebben we hebben de dik maken, maar toen aanvang de cover nat maken. Ne? Daarna is het komen nu was met de vis. Und ich dachte, mit Kava bist du auch? Mit Kava, ja, mit Kava und mit Fisch. Skal det med mjölk och kräft? Mjölk och mjölk, jag har nog med. Nee? Ah, ist schon alt. Nee, var det. Nu är det bloß den där fisk och den Fisch. där. Was für Fisch? Tambaki. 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 Die auch so. Gibt es Tilapia? Sehr fett. Ja, aber da ist da auch Futter, wie man sagt. Nou, daar is alle aan de broek. Ja, laat me. Daar stellen die dat. Laat me. Ik kriep me, ja. Hij heeft begrepen. Nou, dan schmierst du das auch rein. Dan brauchst du die Futter. Aber in Santa Maria darf ich das Futter. Ja. Nou, wie wohl? Ich muss sich kaputt aanrijden in alle Floresta. Da mes kripen, ja. Nee, de Fred deed dat zo wat bij de tambaki gaan schmieden. Aber du hast da drin gesagt, Tom auch? Nou, niet. Dat komt van zich alleen. Dat komt van zich alleen. Hoe hebben ze jou gekauft? Nee, mijn sobrin. Ah, liegt es. Hij kauft daar weer uit. Hij heeft daar regen, dat deed hij veel in verkopen. Ah, das ist Tilapia vielleicht. Ja, wir haben da Geld, maar dat is hij. Hij merkt Geld damit. Merkt Geld, du das ja, wir haben das Handschmiede, ja. Ja, nou, für hij dat niet mag, dat deden ze alle in de wald dragen. Ja, van ja. Wobei? Kan hij dat niet, maar ik dat niet regen, het van korossen de regen mogen we de. Tilapia niet? Dat schmeckt koud, dat is zo veel pijken, om na de regen, maar dat is dan die vis, ne? In Santa Maria da wie das großartig machen, das wie groß Tilapias her. Groß, wenn es groß sind, dann mag sie auch regen, von einer halben Kilo, ist denn 250, 300, 200 Gramm Robenhaus, das ist. Ja, weil ich dachte, wir haben den großen Fisch, das ist mit auch mit Utsport. Na, aber große Fisch, eine große Fisch mag ich auch gerne regen. Also so, eine große Fisch. Also so der größte Fisch, was wie das groß Metall, wir haben gar nicht her. Dat willen we niet hebben. Wenn wir die uitlaten om de tambaki rood te maken, dan verkopen, dan de tilapia ook rood te maken, dan verkopen, dan kopen we ons kou virgin. Kou virgin. Dan schmieden we daar uit alles erin, dan de tilapia alles dood, maar op de lekers komen dan. So wat kan ik je gar niet graven, niet het arme tilapias dood maken. Nee, ja, dat komt van de Wiesingsweg, hier op het huis. Ik meen ik kan naar Santa Maria, zo wat kan ik niet horen, dat tilapia dood maken. Hier is dat prohibiert dan met aanbieden. Met wat? Schallen kan niet met tilapia hier. Is waar of wij? Hvor wij, maar het was niet hvor wij. Não é peixe natural da Amazônia. Ach, so ist das. Da wird das kein Fisch sind für diese Stellen. Aber wir haben sehr viel weggeschickt hier und da. Ach, so ist das. Dann ist das hier mit Tilapias, was da mit Traíra. Kennst du Traíra? Traíra kommen rein und wir werden nie wieder rein gemacht. Nou, dat tilapia, dat kan de eigen daar liggen, de eigen daarin, en dan kan mijn tegen daar aan de water blijven, en de eigen komt nou liggend in de morgen uit. Ne? Oh, dat moet niet. Dat komen nou in de morgen liggend uit, ne? Dat wieder pragen. Ne? Ach, so ist das. So ist das damit. Aber mit Tambaki gibt den Herrn zum Abend. Tambaki wird noch, hat immer 50% gehabt, ne? Ja? Hoeveel lässt du hier? Hoeveel lässt du in op jaar? A média, mais ou menos, sind immer 12.000, 13.000 Kilo, ne? 13.000 Kilo, aber. Das sind noch viel Fisch in dieser Dicke, ja? In dieser Dicke, aber in 2012 habe ich 6.300, 6.340 Rinder met und hat 16.300 Kilo gehabt, ne? Oh, so viel? Mit 11 Monaten Futter, ne? Ach, 11 Monate. 11 Monate. Ja, 1200 Säcke Ração, ne? 1200 Säcke? Nee, da wäre das erste Jahr auf Hälfte. Half, ja, was du drin. Ist alles so viel, ja? Das ist eine Quadratmeter, kriegst du 2. Ja, 2, ja. Ach so. Half auf half. Ja, dann ist.
Met nog geen het zo je, de ração is nog halfweg roepen, of de vis je niet roepen. Ah, is waar. Ik weet niet wat nu voor, wat nu komen dit nog voor. Maar wieso kan dat wat ten dure meelu maken daar hier naar de Floresta, dan zeker niet. Dat hier zeeën expanderen. Zijn veel alu al wat met aanvangen met vis. Ja, zeeën. Ah, dat is koud. Er zijn zeer veel PC wat hier nu bloot arbeiden. De grote fazenderen vangen dan nu met aan, dat is geen berichten. Ach zo. Dat is geen berichten, dat vangen nu aan en dan mogen dat zo. Dat moet maken. Ja, ik weet. Dat hebben we heel dat houden. Dat weet we lu moeten eten. Of eten is heel. Is waar. Is een groot fazenderen, daar heeft een groot fazend, daar heeft een loge die hopen naar roe. En nu vangt ook met vis aan. Hij heeft alles zo toe die. Zoals het moet maken. Zoals het project. De hele mundo, né? As coisas assim de pensar de alevina, van de fiote en alles zo toe. Legalizado, ne? Ja. Oder vroeger staan hier dan ook met helpen om land te arbeiden, dat broekt niet meer heutzutage. Ik broek niet meer. Ik ook niet meer. Ik ben zwak naar voren. Zwak nee, ik besta die. Maar ik moet het tijd nemen om spazieren. Laat aan de arbeiden. Weißt du wat ik heb in de eeuw 15 jaar in depressie. Depressie is dat? Had niet, heeft nog. Heeft tratament ervan? Die heeft namelijk medicijn. Ja. Ik kan niet proberen, maar dan heeft hij ook mee nou laten. Ik heb me vergift met gift, spritsen. Ja, dat brengt het, ja. We zullen daar als het niet met hebben. Dat is een gedanke, ja. Dat is koud, dat moest dan maken. Maar ik moet zo weten. Ik weet, dat deel wat ik toch iets zeg, dat brengt daarheen. Wat ik zeg. Ja, ik heb het klinkt van wat te doen. Ja, ik weet. Hier passeert het ook, ne? Ja, aber weinig is daar, ja. Hier passeert het ook. Het is heel gefährlich, zo wat. Bloos ik. Oppassen. Je moet ook eens in de huis kijken, wo dat huis is in Rondônia. Niet bloos poeten, ja. Dat lui hebben ook een huis te wonen. Je moet er eens erin kijken, ja. Opa, ik kan mijn schaal niet uittrekken. Du kannst morgen Englisch. Dat heb je niet verstaan? Dat was sowieso de geweest, wat er stond. Is waar, ja. João de Parra, dat heeft hij niet, hè? Nee? Nee. Is waar? Ja, dit heb ik niet meer tegen midden gedaan. Ah zo. Dat is zo in de hier niet? Nee. Ik niet wist, nee. Hij heeft alleen daar niks gebeden, hè? Aha, wat heb je ook? Een kleine steekje. Dit, hè? Aha. Dit is... Dat is niet terug. Sapucaia. Wat is dat? Sapucaia. Ah, sapucaia. Wat is sapucaia? Sapucaia, die Apen. Hier blijft dat tanden. Koeien niet, nee. Dat is groot. Geen kastanje do Pará. Ah, zo, dat. Kastanje herkent hier. Het is kleine coisa die ook zo in de sapucaia. Ja. En daar moet je zeggen dat alles van spijt, né? Aha. Ik heb niet Dat heeft niet terug. Niet terug, hè? Eu não, eu acabei de beber. Pode ser uma jarra, né? Aha, eu quero ali. Ah, so. Das ist alles fein, hinpackt, ja? So, ja. Aí não sei se tem mais coisa natural, né? A minha coisa é quase mais próximo natural, né? Essas pedras existem aqui, né? Diz que é de índio, né? Índio? So vierkantig? Ah, ja. Isso aí não falta. Ah, das sind halt so vorne geworden. Ja? Ah, das haben wir Wille das laten. Der Wille haben wir uns das gemacht. Ich habe das gemacht, ja, nämlich das so. Ja? Ach so. Kaki do agora? Toma tu ali. Kom eens, Wiese, wo ein Haus ist. Ein ganz Haus, ja? Ja. Groot van Korgen, ja. Oh, ganz urheit noch. Wo kann man gar nicht in 70 Jahre kaufen? Naja, ich sag's. In 70 Jahre, wie ist das? Deed er nog polieren? Nee, Ja? die woorden hebben gewoon over de afgegeven wij. Ja, dan gewoon, ja. Niet, dat is... Natural pintor.
daar heet je zo, ja? Ja, daar heet. Heet in Leden hebben we dat draad van gaan Gastreerd? gastreerd, is nog immer nicht. Ach so. Aber es ist... Oh, hier ist der Aardigen. Ja, und jeder Pomerisch Hus muss in keine Aarde herstellen, haben da alle was nie wegschmecken war, ja? Ist wahr, ja. Ja, muss immer sehen. Van dit laat nu 8 of steeds gewoon als je slaat, dan hebben we geen tijd. Ach so, aber nee. Je hebt nog geen tijdje. Ja, nee? Wie viele Kinder haben Sie gehabt? Hier. Je hebt bloß 2 Meckers, ne? 2 Meckers. Wo sind Sie bleiben im Land? Hier, ne? Ist da hier, ne? Aha. Dat was het hier bij je. Ah, we wonen om Kuni. Ja, hoe de andere door. Daar houdt dat heet ne? Daar wonen we voor. Ah, da. Daar woont er voor. Ja, ik weet, wij in Santa Maria wegmaals laten der Jugend bij Kuni. Op een salade, aber ja, ga weg. Ja, maar dat hier is dat ook heel. Ja, hier zijn we nog geen jonge lui op land. En dat zijn de oorlogmeest, ne? Ach, ook zo, ja. Heel die fiets, nou. Wo es noch eine Familie wirst du beachten, maar selbst dahin gehst da hier, ne? Ja. Die Jungs arbeiten mit ihrem Firmen, ne? Aha. Ne? Aber sind sehr Familien, ne? Wenn Sie den Gauland haben, wenn Sie recken mogen, dann gehen Sie nicht weg. Ding ist nicht, ja. Weil das, was Sie da kriegen, hier ist okay. Und hier ist schon nicht so viel zum Bezahlen, also das ist schon nicht so viel kastieren, ja. Naja, ich will euch dann danken, dass wir Leben ein bisschen vertellt haben. Ich nehme euch dann mit in den Espírito Santo. Kann ich mitnehmen? Ah, sicher. Kann ich da rein machen in der See? Ja, Wenn ich sage. Dan ben je moet je dat visgoed dragen. Ja? Swing doen, geeft dat met de boot. Ah, zo met dat. Waar moet er een manko da onder Ja, zijn? dat is veel lichter zo, ne? Waar niet bloos gaan schmieden? Nou, maar doen als ik dat 15.000 kilo, dan moet ik 8 zakken van op de dag erin schmieden, al aan. Dan is dat alles op een nacht dragen. Ja. En nu heb ik de poort geschafft, nu kan ik toch 4 zakken op maken dan. Aber waar moet hij dan manko? Kan je niet alles zo bekend, is niet goud? Die willen dat is feier is en dat de vis alles ideaal. Ja, Ideaal waren, ne? zo. Ja, wenn alles op een stel. Overeind, dus ze hebben zijn stil. Ik denk ze hebben zijn stil van zwemmen, ja? Ja, wij ze dan blijven werk aan de voet, werk fretten tot veel, werk blijven klein. Zo is het, ja. Dat is onideaal, ne? Aha.